I have been dreaming of bringing the Strand Beast here to America for 3 years, but that's nothing compared to the dream of Theo Jansson, who has been dreaming Strand Beasts for almost a quarter century now. Would you please welcome the wonderful Theo Jansson? Thank you. Ja, ik ben een nieuwe natuur aan het scheppen. En ik ben een nieuwe diersoort toe aan het voegen aan de wereld. En ik doe net alsof ik God ben. Vreemd genoeg vinden mensen dat leuk om in die fantasie mee te gaan. Ze gaan mee in mijn droom. Iedereen gaat dood. Ja, mijn ouders zeiden dat gewoon. Uiteindelijk bleek ik dus ook dood te gaan. Het was voor mij een ongelooflijke teleurstelling. Ik keek naar de blauwe lucht en toen zeiden ze van, ja, jij gaat ook dood. Kijk, voor mijn ouders vond ik niet zo erg. Maar dat ik zelf ook dood zou gaan, dat vond ik wel een enorme tegenvaller, ja. Mijn strandbeesten zou je kunnen zien als een soort kinderen. Waarvan ik hoop dat die beesten gaan overleven op het strand. Ik heb natuurlijk een paar miljoen jaar nodig eigenlijk om het echt voor elkaar te krijgen. Maar ja, je kijkt daar zeg maar als buitenstaande naar, dan kan ik me voorstellen dat iemand zegt, mijn god, wat, die man moet naïef zijn. Dat optimisme, waar haalt hij dat in godsnaam vandaan? You know, the eternal life of the Strand Beast is a dream of eternal motion. These impossible quests we set ourselves as human beings are sometimes what keeps us going. Available now on iTunes.